Het was de week waarin boeren en huisartsen van zich lieten horen. Maar het was vooral de week van de mini-tornado die maandag over Zierikzee trok en een spoor van vernieling achterliet. Met 1 dode en 9 gewonden als gevolg. Het moment dat de tornado huis hield in Zierikzee werd door veel mensen gefilmd en massaal gedeeld op social media. Alles wat los of vast zat vloog maandag aan het begin van de middag door de lucht. 300 woningen raakten beschadigd, voornamelijk dakpannen waaiden van de daken. Aan de Kallandweg is de schade het grootst. Daar werd het dak van 5 woningen gerukt en belandde op straat. De woningen zijn onbewoonbaar verklaard en het is nog maar de vraag of de huizen ooit nog bewoonbaar worden of moeten worden gesloopt. En de ontreddering is dan ook groot. Zeker bij de mensen die in een paar minuten tijd hun huis verloren. Het is gewoon een schok. En ja, heel veel meeleven van iedereen, wat super lief is. En mijn oudste zoon belde gelijk, waar ben je? Ja, die kwam ook gelijk van zijn werk vandaan. Mijn jongste zoon, die heb ik van school laten komen. En die was helemaal over zijn toeren, maar die moest ik gewoon bij me hebben. Nou, we krijgen onderdak en hulp van iedereen. Ze zijn super lief allemaal, super lieve berichtjes. Maar op het moment kan ik die even niet beantwoorden. Ja, het is gewoon heel veel emotie. Normaal gesproken zit ik hier altijd in dat hoekje, puzzeltje doen, boterhammetje eten, krantje lezen. Maar het werd heel erg donker buiten. Ik dacht, ik moet naar boven mijn ramen dicht doen. Nou, ik heb dus mijn ramen dicht boven dicht wezen doen. Ik kom hier beneden en ik kom hier ook. En ik denk, wat is hier in hemelsnaam gebeurd? Wat een ravage, wat een ravage. Heel mijn raam naar binnen gevlogen. Met zulke stukken dakpannen, met nokvorsten. Een ellende. En nu kom je een klein beetje tot rust en nu komt het besef binnen van... Maanse lief, wat heb ik een geluk gehad. Ik heb een beschermengel op mijn schouder gehad. En al snel na de tornado werd de schade opgemaakt en werd gestart met berging en opruimwerkzaamheden. Dat leverde drukte op bij reparatiebedrijven, maar dakdekkers zaten daar niet echt op te wachten. We zaten sowieso al voor een jaar vol en nu dit erbij, dat is wel erg lastig om tussen te plannen. Elk kwartier gaat de telefoon wel 3 keer of zo. En hoe gaat het dan als je dan hier in zo'n straat bezig bent? Ja, dan komen allerlei mensen naar je toe of je ook even hun dak kan doen en zo. En ja, het is allemaal lastig. De materiële schade in Zierikzee zit hem niet alleen in huizen. Dit autoherstelbedrijf kreeg al een kleine 100 meldingen van beschadigde auto's binnen. Ja, het is heel divers. Het gaat om lichte schades van rondvliegend puin tot hele zware schades waar gewoon complete stijgers en banken tegenaan zijn gewaaid tot betonblokken toe. Los van de materiële schade hadden de gevolgen van de mini-tornado, volgens burgemeester Van der Hoek, veel groter kunnen zijn. Het had natuurlijk veel en veel slechter af kunnen lopen. Als je kijkt naar de baan die de windhoos heeft genomen, dan is dat met name toch over bewoond gebied gegaan, waarbij mensen vaak in hun huizen waren of op tijd naar binnen konden vluchten. Ja, had ook iets verlegd kunnen zijn en dan bijvoorbeeld over volle terrassen op het havenpark kunnen gaan. En dan hadden we misschien veel meer slachtoffers of gewonden te betreuren gehad. Burgemeester Van der Hoek gaat ervan uit dat de tornado in Zierikzee eenmalig was. Ik heb begrepen, zoals ik ook in de persconferentie heb gezegd, dat het uitzonderlijk is dat een waterhoos ook een windhoos op het land wordt vervolgens. Dus in die zin is het wel een unieke situatie geweest. Uiteraard is het denk ik voor de nabeschouwing wel goed om nog eens te kijken van is er nou kans op herhaling en waar zou dat aan kunnen liggen. En tot zover de berichten over de mini-tornado. Gaan we door naar de rest van het nieuws van de afgelopen week. Als automobilist kon je ze dinsdag aan het einde van de dag bijna niet missen. Demonstrerende boeren. Op een kleine 20 plekken in de provincie stonden tractoren geparkeerd in de bedden om aandacht te vragen voor hun situatie. In tegenstelling tot collega's in de rest van het land kozen Zeeuwse boeren bewust voor publieksvriendelijke acties. Zoals bij de Westerschelde-tunnel in Terneuzen. De weg blokkeren willen wij niet doen, omdat wij de burgers aan onze kant willen houden. Het is niet zozeer dat die niet aan onze kant zou blijven misschien, maar als wij hier staan, moet kijken hoeveel verkeer er voorbij komt. Dan zien ze, als we met een grote groep zijn, dat het leeft. En daarom hebben wij gekozen voor een zichtbaarheidsactie. En hebben we eigenlijk met heel Zeeland hebben we dat samen besproken met de mensen uit verschillende regio's. En dat is ons doel. Gewoon zichtbaarheid. En bewust besloten om de wegen niet te gaan blokkeren? Nee, ja, ik denk dat we dat woensdag al genoeg gedaan hebben voorlopig. En we hopen dat het indruk gemaakt heeft genoeg voor Den Haag. Hoe gaat dit eindigen? Ja, we hopen op een goed resultaat straks van het stikstofdebat.
Nou ja, de boeren zijn zeker van plan om hier tot 7 uur vanavond te blijven. Tot dan lopen de stemmingen in de Tweede Kamer over wijzigingen eventueel in dat stikstofbeleid. Het ziet er overigens niet naar uit dat dat enig effect zal sorteren voor de boeren hier. Dat ze hiermee hun zin gaan krijgen. Maar één ding levert het de boeren wel op. Een enorme ego-boost, want er raast hier heel veel verkeer voorbij. En er wordt regelmatig voor ze getoeterd. Dus dat is ongetwijfeld goed voor hun zelfvertrouwen. Zeeuwse politici hebben een landelijke brief ondertekend voor het behoud van het openbaar vervoer. Het kabinet wil noodlijdende vervoersbedrijven vanaf volgend jaar niet langer betalen. Onacceptabel, zeker in Zeeland. Omdat er binnen Zeeland heel veel onrendabele lijnen zijn. En dat is ook niet erg, want daarvoor is het openbaar vervoer. Maar als het Rijk dus nu zijn bijdrage terug gaat brengen, ja, dan betekent het dat er hier belangrijke lijnen wegvallen. 400 politici uit het hele land hebben de open brief ondertekend. Ze vinden dat het kabinet moet blijven meebetalen. Zo niet, dan verdwijnt volgens hen 30% van het OV in Nederland. En vinden de opstellers van de brief, openbaar vervoer kost nu eenmaal geld. Wij vinden het belangrijk dat er in openbaar vervoer wordt geïnvesteerd. En we moeten af van het kapitalistische denken op het openbaar vervoer dat het continu winstgevend moet zijn. En dus soms dan kost iets geld en we vinden het openbaar vervoer van zo groot belang dat daar vanuit de overheid geld naartoe moet. Een aantal boeren in Zeeland wil ook buiten het jachtseizoen op hazen kunnen jagen, omdat ze voor schade zorgen aan de gewassen. Het jachtseizoen loopt nu van oktober tot december. Het grootste deel van het jaar mag er dus niet worden geschoten. De provincie gaat mee in het verzoek en wil de boeren een ontheffing geven. Maar de stichting Fauna for Life heeft daar bezwaar tegen gemaakt bij de rechter. En met succes. De zaak ligt nu bij de Raad van State. De provincie wil nu van de Raad van State weten of en hoe zij die ontheffing mogen verlenen. Zeeuwse boeren willen graag buiten het jachtseizoen om hazen kunnen schieten, omdat zij schade veroorzaken aan de gewassen. Hier zie je dus schade die ontstaan is door de hazen. Dit zijn plantjes die tijdens net na het planten, dus tijdens het eten, uit de grond zijn getrokken. En die liggen dus hier nu te verdorren. En een haasje die eet met zijn tandjes en trekt dan het plantje omhoog. En trekt dan de net gepoten plantjes dus gewoon uit de grond. Kijk, hij zit nu te eten. Hij eet nu van de blaadjes en dan gaat hij weer. Wat denk jij dan? Daar gaan we spruiten? Nee hoor, dat is eigenlijk hartstikke mooi. Dat beestje dat hoort hier in het landschap. Daar geniet ik van. De plantjes zitten nu nog stevig vast in de grond. Op deze akker is in de eerste weken na het planten een afweerkanon geplaatst om de hazen af te schrikken. Maar dat is niet altijd genoeg. Als een boer dus alle preventieve maatregelen heeft getroffen en ik kan aantonen dat hij voldoende schade heeft, dan moet die uitwijkmogelijkheid er zijn om ook in de zomer dus een aantal hazen weg te kunnen schieten. Er zijn omstandigheden dat dat gewoon noodzakelijk is. Nou, de schade die ze veroorzaken moet beheersbaar blijven. En daarom willen wij jagers blijven jagen. En daarom willen we in kunnen grijpen als het nodig is. Fauna for Life blijft erbij dat je de hazen ook op andere manieren kunt verjagen. Een datum voor de zitting bij de Raad van State is nog niet bekend. En het zal niet op korte termijn zijn. Na een moord of zelfdoding moet de achtergebleven familie zelf het huis schoonmaken waar hun dierbare om het leven kwam. Minister Weerwind voor Rechtsbescherming heeft beloofd dat dit gaat veranderen. En daar is nabestaande Edwin van Schaik blij mee. Hij moest het huis van zijn vader in Rilland schoonmaken nadat deze daar was vermoord. En dan zeggen ze, oké, hier is de sleutel van het huis en het huis moet ook leeg. Maar daar tref je alles aan zoals het achter is gelaten. Het is iets waar je eigenlijk nooit bij stilstaat, maar wat rauw op je dak komt wanneer het je gebeurt. De sporen van een moord of zelfmoord in je huis of het huis van je dierbaren zelf op moeten ruimen. Het overkwam Edwin van Schaik 5 jaar geleden toen zijn vader werd vermoord. Dat is heel zwaar geweest. Dat is echt ontzettend confronterend geweest. En als ik daaraan terugdenk, ik ben echt in shock geweest van hoe dat ik hem aan heb getroffen. En dan hadden ze hem al opgeknapt, om het zo maar te zeggen. Dat hij enigszins nog acceptabel eruit zag. Maar daarna krijg je de sleutel van het huis. Dus alles zit onder de bloedsporen, onder de vlekken. Dat mag je allemaal zelf opruimen. Dat mag je allemaal zelf van de muur afboenen en toestanden en doen. Dus dat is wel heel heftig geweest. Iemand die met de wetenschap om moet gaan dat een dierbare zichzelf heeft omgebracht of vermoord is, ondergaat een stroom van emoties. Alle mooie dingen waar je in geloofde, dat is weg. En dat maakt het overlijden door moord zo ongelooflijk gecompliceerd. Om dan met een emmertje en een spons het bloed van je kind, je vader of iemand anders waar je van hield te moeten opdwijlen, is voor veel mensen niet te doen.
Maar Luc Smit heeft ook andere ervaringen. Voor de ene mens is dat heel anders dan de andere. We weten dat de gebeurtenis onder ogen zien, weten wat er gebeurd is, voelen van, zien ook wat er gebeurt is, zien we dat het soms voor nabestaanden ook heel fijn is om ook op zo'n manier toch nog dingen te doen. Natuurlijk nooit alleen, nooit onvoorbereid en zeker niet verplicht zoals nu in de wet staat. En dus gaat die wet, als het goed is, veranderen. Kamerleden vroegen aan minister Weerwind om actie en die heeft beloofd om voor het eind van het jaar met een plan te komen. Luc Smit vindt dat er in de tussentijd al iets moet gebeuren. Ja, ik denk dat gemeentes en provincie daar ook een taak in hebben. Dat als in hun gemeente zoiets gebeurt, en ik ken veel burgemeesters, zeker in Zeeland, maar ook daarbuiten. Die zijn ook altijd betrokken bij dit soort families. Dat die daar een hele mooie taak in zou kunnen hebben. Edwin van Schijk heeft het 5 jaar geleden moeten verduren en de gevolgen ervan moeten verdragen. Voor hem kan de wetsverandering niet vroeg genoeg komen. Dit zou niemand moeten doorstaan. Ik was ook echt verbolgen toen ik die sleutel in mijn handen gedrukt kreeg. En ik begreep het ook op dat moment echt niet van, hoe kan je nou van mij verwachten dat ik dat zelf ga doen? Ik heb dat tot op de dag van vandaag, heb ik daar last van. Ik vind het een hele goede zaak dat ze dit veranderen. Want dit mag je van niemand vragen. Echt niet. Het OM gaat de Zeeuwse schipper vervolgen van het binnenvaartschip dat 3 jaar geleden op de Westerschelde zonk. Het ongeluk gebeurde ter hoogte van Vlissingen-Oost. Daarbij kwam een 43-jarige stuurman van het binnenvaartschip, de Cardium, om het leven. Het OM legt de schipper onder meer dood door schuld ten laste. Op de bewuste zaterdag in maart waaide het hard en stonden er relatief hoge golven. De eerste zitting in de zaak is in september voor de rechtbank in Amsterdam. De bouw van de nieuwe sluis in Terneuzen loopt opnieuw vertraging op, schrijft minister Harbers aan de Tweede Kamer. De opening was al uitgesteld naar maart 2023, maar ook dat wordt dus niet gehaald. Oorzaak? Corona, PFAS in de bodem en de vondst van objecten in de grond die verwijderd moeten worden. Een nieuwe datum wordt nog niet genoemd. Tientallen Zeeuwse huisartsen hebben hun praktijk vrijdagmiddag gesloten om naar Den Haag te gaan. Daar protesteerden ze samen met hun landelijke collega's tegen de hoge werkdruk. Huisartsen vinden die zo hoog dat ze vrezen dat hun beroep op omvallen staat. En in Zeeland al helemaal. Als er niks gebeurt, dan moet je bang zijn dat er straks zomaar een heel dorp of een kleine stad kan zijn waar geen huisarts is. Het komt zelden voor. Duizenden huisartsen die op het Malieveld in Den Haag een vuist maken richting de minister. Het kost moeite om hun praktijk er een middag voor te sluiten. Maar nu moet het, zeggen ze. We staan hier natuurlijk omdat ik me echt grote zorgen maak over hoe het verder moet met de huisartsenzorg zoals we die nu hebben geregeld. En die zo ontzettend goed is en die we ook op deze manier moeten behouden. Maar nu gebeurt er te veel dat we te veel eigenlijk op onze schouders krijgen wat niet op de huisartsenschouders berust. En dat zit in het systeem, dat zit ook in de structuur van het systeem. Hoeveel uur per dag bent u bezig met onnodige bureaucratie? Nou, ik denk dat dat toch gauw in een praktijk zeker 1 uur of 5 met zich meebrengt. Hè? Als je alles optelt van briefjes, handtekeningen. Dus dat gaat tussendoor en dat tikt allemaal aan. In heel Nederland spelen dezelfde problemen. Maar in Zeeland zijn ze door het grote tekort aan huisartsen nog veel urgenter. Veel straks huisartsen met pensioen. We krijgen echt praktijken die leeglopen en we hebben geen opvolging. En het borgen van opvolging, daar kunnen we zelf als regio wat aan doen. Dat doen we waar we kunnen. Maar we hebben hulp nodig vanuit de politiek, vanuit de zorgverzekeraar, vanuit alle onze ketenpartners om dat met elkaar voor elkaar te krijgen. Want anders? Anders gaat het niet lukken. Dan stort de huisartsenzorg in zoals we die nu hebben. En dat betekent dat inderdaad niet meer iedereen een huisarts heeft. En de minister is nu aan zet om met plannen te komen de werkdruk te verlichten, zegt verslaggever Ilja Tuning. De minister liet zich vandaag niet zien, niet op het Malieveld en ook daarnet niet hier bij het Binnenhof, tot grote verontwaardiging van de huisartsen hoor. Maar de minister gaat de komende maanden plannen maken voor de hele zorg. Ja, dus het is afwachten of de minister dit signaal vandaag wel serieus gaat nemen. Het kabinet gaat pas in het najaar locaties aanwijzen voor nieuwe kerncentrales. Dat schrijft minister Jette van Klimaat aan de Tweede Kamer. Veel Zeeuwse bestuurders hadden gehoopt dat het kabinet vrijdag al locaties zou aanwijzen, zoals minister Jette dat eigenlijk een paar maanden geleden leek te beloven tijdens een werkbezoek aan Zeeland. En dat dit nu in het najaar gaat gebeuren, levert dan ook teleurgestelde reacties op. Ja, ik had gehoopt dat die duidelijkheid er ook voor het zomerreces zou komen. Nou, dat is kennelijk nu niet.
Maar ik ga er wel even vanuit dat wat in het vat zit niet verzuurt. We weten al heel lang dat Zeeland, Borselen, een van de locaties is waar het eigenlijk gewoon nu al kan. Dus ik maak me geen zorgen over welke locaties genoemd worden. Ik maak me wel zorgen over het tempo waarin besluitvorming gaat. En dat zou wat mij betreft ook echt sneller kunnen, want dan kunnen wij ook handelen. Ik had veel liever gehad dat we hier nu voor de camera hadden gestaan en dat ik had kunnen zeggen, nou, dat heeft Zeeland binnengehaald. Is het dan toch niet tijd dat de minister nu eindelijk eens een keer concrete knopen gaat doorhakken? Nou ja, hij is er maar een paar maanden bezig, dus ik vind het al een hele vooruitgang dat we nu weten dat er dit jaar een besluit genomen wordt. En het heeft al heel erg lang gesudderd. Natuurlijk, wij staan nu onder behoorlijke druk om de energietransitie te versnellen. En daar is Rob Jetten wel de goede man voor, daar heb ik wel vertrouwen in. Ja, u valt uw eigen minister natuurlijk niet af, hè? Als het nodig is wel, maar gelukkig hoeft het niet. Maar niet iedereen ziet de kerncentrales liever vandaag dan morgen. Ja, eigenlijk ben ik wel blij dat het nog even op de lange baan is. Waar zitten de tegenstanders volgens u in Zeeland van kernenergie? Nou ja, bij de SP natuurlijk. SP, Partij van de Arbeid, GroenLinks, Partij van de Dieren. Ja, als je het daarbij vraagt, bij alle weldenkende mensen. Ja. Ook in Middelburg is vrijdag stilgestaan bij Kitty Kotti, de dag waarop in 1863 de slavernij werd afgeschaft. Dit is de dag die altijd blijven mag. Van feesten tot verdriet, niemand zien we niet. Kinderen hadden een grote rol bij de herdenking, zowel bij de officiële in het centrum van Middelburg als bij het mini-monument in Minimundi. De leerlingen zien het belang van herdenken in. Nu schaam ik me ook wel dat wij onze voorouders dat hebben gedaan. Nou, dan schaam ik me wel echt diep. Ik vind het wel erg dat het zo is gebeurd. Je moet eraan terug blijven denken. Want als we het vergeten, dan lijkt het alsof het helemaal niet meer belangrijk is. En dat is het wel. En dat vindt de provincie ook. Gedeputeerde Anita Pijpelink zegt dat er vergevorderde plannen zijn voor een kenniscentrum slavernijverleden in Zeeland. Er zit hier zoveel kennis, zeker in het Zeeuws archief. Moeten we dat niet veel meer als een plek gaan zien waar heel Nederland terecht kan met vragen over dat slavernijverleden? En hoe dat kenniscentrum er precies uit gaat zien, wordt later duidelijk. En daarmee zijn we aan het einde van Zeeland de Week. En als u nu blijft kijken, ziet u mij vanzelf weer verschijnen. Voor nu nog een fijne avond en graag tot morgen.